We gaan per september starten met een vooropleiding. Eigenlijk hebben we al een vooropleiding sinds 10 jaar. Maar we willen het gaan professionaliseren. Hierdoor hebben we samenwerking opgezocht met Lucia Martens van Lucia Martens Instituut for Performing Arts in Amsterdam. En daar gaan we mee starten per september 2021. Nou, we kennen Lucia Martens al heel lang, want ze heeft ons ondersteund al jaren met verschillende projecten en stagiaires en docenten en materialen. En nu is het een goede moment om een vooropleiding te starten. We zijn al een paar jaren bezig met voorbereiding en nu zijn we klaar voor. Nou, de vooropleiding is bedoeld voor alle jongeren van Bonaire. Jongeren die van dansen, acteren en zingen houden en die het leuk vinden om hiermee verder te ontwikkelen. Dus als je talent hebt, is het altijd leuk en mooi meegenomen. Maar als je het leuk vindt en geen talent hebt, is een vooropleiding ook geschikt. Want door de vooropleiding te doorlopen, dan ontdek je je talent. We bereiden de jongeren breed op. Dus zodra ze de overstap kunnen maken of kunnen doorstromen naar een mbo of een hbo-opleiding. Niet alleen in Nederland, maar ook Amerika of in de regio. Jullie hebben ook een auditie? Ja, we hebben eind mei hebben we een auditie bij ons op de dansschool. Meer informatie hierover volgt, zo spoedig mogelijk. We starten september met de vooropleiding. Ze kunnen bij ons binnenlopen bij Kaya Italia 9 en anders kunnen ze bellen 717 1529. En onze e-mailadres is dsdansschool@gmail.com. En op social media is het Facebook is DS Dansschool Bonaire. Nou, we willen graag de jongeren van Bonaire uitnodigen om zich in te schrijven voor de auditie. Als je dansen, acteren en zingen leuk vindt, ben je gewoon van harte welkom bij ons.